We hebben vandaag een heel groot optreden gehad. We hebben met 620 kinderen opgetreden met klas 3, 4, 5 en 6. En daarna nog naar de afterschool. Daar waren ook nog ongeveer 70 kinderen. Dus samen bijna 700 kinderen. En die hebben fantastisch gespeeld. Dus we hebben het hele jaar heel hard geoefend. Sommige kinderen hebben natuurlijk al 4 jaar les. Maar we zijn zo ontzettend trots op alle kinderen, op alle docenten die zo hard hebben gewerkt. Aan alle mensen die ons donaties, sponsors hebben gegeven. Dus nee, ik ben echt heel erg blij hoe het vandaag gegaan is. De kinderen zitten op 6 verschillende scholen hier op Aruba. We zitten op sommige scholen al wat langer, maar er waren 3 scholen vandaag die pas een half jaar waren begonnen. En nou, je hoorde het verschil al bijna niet meer. Dus ook daar was het heel goed dat die kinderen zo goed konden spelen. De voorbereidingen waren heel moeilijk, heel veel, maar ik ben heel tevreden hoe het allemaal gegaan is. En dankzij mij en mijn collega's en mensen die ons geholpen hebben, hebben we er een succes van gemaakt. Het publiek deed heel erg leuk mee en wat ik het mooiste vond, het publiek bestond voornamelijk uit ouders en familieleden van de kinderen. En dat is wat wij zo graag willen, dat de ouders weer trots kunnen zijn op hun kinderen en dat de kinderen daar vol trots staan om te spelen.